Nou, ik ben in Maastricht, de Groene Loper, net naast de tunnel. En ik ben uitgenodigd om eens te gaan kijken bij de bouw van 111 appartementen. Er moet tenslotte gebouwd worden. Goedemiddag. Hi. Hoi. Emiel. Arjen, aangenaam. Kijk, die Leuk. zocht ik. Wij zijn hier 111 appartementen aan het bouwen. Dat doen we op een duurzame manier, dus zonder gas. Je ziet ook Kijk bijvoorbeeld de kranen zijn elektrisch. En op die manier draagt dat er natuurlijk bij aan het CO2 te verminderen. En een hele bijzondere locatie is dit, hè? Absoluut, absoluut. Want? Ik heb hier, ik denk een jaar of 10 geleden aan de A2-tunnel ook gewerkt. Echt waar? Ook als rigger zijnde. Rigger is belast met hijskranen en het aanslaan van de lasten van de hijskraan. Hoe lang ben je nou met zo'n heel project bezig? Wij zijn hier normaal gesproken 2 jaar mee bezig. 2 jaar. Ja, ja. En wanneer moet het dan opgeleverd worden? Als het goed is het eind volgend jaar moet alles klaar zijn. Nou, er wordt hard gewerkt, dat zie ik wel. Ja, absoluut. Ik ben 4 maanden geleden hier begonnen. Toen was alles kaal, een vloer. En wat je nu ziet is het 4 hoog, 3 hoog, 2 hoog, helemaal rondom. Ja, dat gaat als een trein neer. Nee, maar wat ik even aan jou hoor, hè? Jij hebt geen Limburgs accent. Nee, dat klopt. Mijn roots liggen in Rotterdam. En ik ben in december 86 in Limburg gekomen. En ik heb het hier ontzettend naar mijn zin. Zie je nou verschil tussen Rotterdamse mentaliteit en hier? Jazeker. In Rotterdam is het recht toe, recht aan en ieder voor zich. En dat heb ik natuurlijk gemerkt in mijn werkperiode. En als ik dan hier ben, dan zeg ik ook vaak daarvan, ja jongens, jullie moeten nog wat meer Limburgse jus erin gooien. Dan wordt het allemaal wel wat prettiger, want hier is de samenwerking gewoon veel en veel beter. Ja? Absoluut. Waar zie je dat dan? Elkaar samen helpen. Ja. Nou. Rustig laten zakken, Kevin. 3 meter. 2 meter. 1 meter. 1,5 meter. Stop. Nou, we gaan nu een prefab kolom plaatsen boven. Heel veel in de bouw wordt veel gebruik gemaakt van prefab elementen, Ja. omdat het snel geplaatst kan worden. Veiligheid is natuurlijk het item, hè? Ja, veiligheid staat overal op nummer 1. Dat is een groot verschil met 10 jaar geleden. Of 20 jaar geleden, zelfs nog langer. Dat wordt steeds intensiever beleefd, ook op de bouw, zeker in de chemie. Ja. Maar ook hier is veiligheid ontzettend belangrijk. Ik zie je ook echt stralen. Je geniet hiervan, hè? Ik geniet er zeker van. Ik heb 10 jaar geleden mijn pak met stropdas aan de kapstok gehangen. En ik heb dit mooie overal aangedaan en ik geniet van mijn werk. Absoluut, ja. En heb je nou ook als je ergens voorbij rijdt en je denkt van, hé, Juist. die heb ik gemaakt? Ja. In de tunnel, als ik door de tunnel hier rijd, zeg ik, Lucas, ja pap, ik weet het, die heb jij gemaakt. Hey, mag ik je ontzettend bedanken voor deze rondleiding. Ik vond het echt heel erg leuk om te zien waar je mee bezig bent de hele dag. Ja, dankjewel Emiel. Ik vond het zelf ook heel erg leuk. En het leuke ervan vind ik eigenlijk van, ja, dat jij je werk met ontzettend veel passie doet. En dat wij dat eigenlijk hier ook op de bouw ook doen. En, Nog wel, ja. Ja, ik vind het leuk die ervaring met jou te kunnen wisselen. Ah, fantastisch man. Dankjewel. Graag gedaan.